We zijn het dak aan het slopen, er moet een nieuwe laag op. Het dak was gedeeltelijk ingezakt. Beetje pittig, maar zagen en breken. Straks komt hier het Orion College, maar voordat we open gaan, gaan we eerst nieuwe kozijnen plaatsen, nieuwe vloeren, nieuwe lokalen, nieuwe installaties. Eigenlijk alles wat in een nieuwe school hoort te zitten. Ja, het is wel leuk vanaf het begin om de fundering te maken en daarna die wanden. Dus je ziet van alles naar boven komen. Ik vond het een wat oud gebouw en de sfeer eromheen was niet altijd fijn om er langs te lopen. Dus wat dat betreft vind ik het wel heel goed dat ze er wat aan doen. Heeft u last van de werkzaamheden? Ja, zeker. Ik vind het zeer vervelend, want als je rechtdoor moet rijden, moet je helemaal omrijden. De gevolgen voor het verkeer zijn dat het fietspad op de Wibautstraat is afgesloten en die wordt omgeleid achter de bouw langs. Dus fietsers en voetgangers moeten een klein ommetje maken om op hun bestemming te komen. De bedoeling is dat wij dit jaar eind september klaar zijn. Dit was het verkeer, tot de volgende keer.